Wat je hier ziet is het zogeheten liturgisch centrum. Dus daar speelt op zondag de liturgie zich af. Dat daar in de hoek is de preekstoel. Uiteraard het doopvont waar wij kinderen dopen. En ik heb er heel veel gedoopt in de afgelopen 14 jaar. En hier het, de avondmaalstafel waar we met elkaar het avondmaal vieren. Kijk, ik denk dat de helft van de bevolking in dit dorp op zondagmorgen naar de kerk gaat. Dat zijn natuurlijk hoge cijfers. Maar ook de helft niet. En naar die tweede helft zijn wij op zoek. En missionair kerk zijn wil zeggen dat je niet af zit te wachten totdat die mensen misschien ooit nog eens een keertje bij jou in de kerk komen. Maar dat wij actief erop uittrekken om die mensen op te zoeken. Wij moeten niet proberen de mensen maar in de kerk te lokken van het is toch allemaal zo leuk hier en waarom komen jullie nou niet? Want ze komen dus niet meer. Maar wij zullen vanuit de kerk zelf erop uit moeten trekken om mensen op te zoeken op de plekken waar zij zijn. Om met hen in gesprek te gaan over de vragen die zij hebben. Al was het ook maar omdat je stapt zo'n kerk niet zomaar 1, 2, 3 binnen. Als je daar niet van oudsher al bij hoort, dan ga je ook niet naar binnen. Ja, maar dat besef moet bij veel kerken wel groeien. Want elke kerk zegt van zichzelf, wij zijn een open, gastvrije gemeenschap en iedereen is hier welkom. En die deuren staan natuurlijk ook open op zondagmorgen, maar die drempel is heel hoog. Dus die gedachte dat mensen vanzelf wel naar binnen lopen, die gedachte moeten we loslaten. En de kerken zullen er actief op uit moeten trekken om mensen op te zoeken op de plek waar zij zijn en met de vragen die hen bezighoudt. En daarom heeft u hier in deze kerkzaal ja, die enorme glazen wand. Op zondagmorgen dan kunnen de mensen die in de kerk zitten naar buiten kijken. Dus als daar op straat wat gebeurt, draait iedereen het hoofd om en kijkt naar buiten. Dus die dominee moet zo zijn best doen dat dat niet gebeurt natuurlijk. Maar tegelijkertijd kunnen mensen van buiten ook naar binnen kijken en dus zien wat zich binnen in die kerk afspeelt. Dit is echt gewoon optimale transparantie. Ja, en als je dan succesvol in bent, zoals u dat hier in Wezen bent geweest al die jaren, dan valt dat op en dan is het eigenlijk net een bedrijf, hè? Ook die protestantse kerk, dan zeggen ze, kun je dat niet landelijk gaan doen? Maar dan denken we niet meer aan kerk in de klassieke vorm. Dus dan, om eens wat voorbeelden te geven. Je kunt denken aan het project wat we doen op de Zuidas in Amsterdam, waar al die hoge, mooie, glanzende kantoren staan, waar een andere dominee bezig is om tussen de middag, tijdens de lunchpauze, met alle jonge mensen die daar hun boterham verdienen, ja, gewoon een gesprek te zijn over wat vind jij belangrijk in jouw leven. Maar dan zit daar dus een dominee met mensen in maatpakken, stel ik me voor, op ja. De Zuidas in Amsterdam, juppen, praten over de levensvragen. Ja, en het is de kunst om over die vragen met mensen in gesprek te gaan, dan de Bijbel nog eens open te leggen en te zeggen, daar heb ik nog een mooi verhaal bij. Laat maar samen lezen of we daar samen nog wat aan kunnen opdoen. En u bent daar zelf ook wel heel vol van, u bent heel gedreven. Ja, ja. Iemand zei laatst, je bent wel heel gepassioneerd. Ik gebruik zelf altijd het woordje enthousiast. En waarom ik dat zo'n geweldig woord vind, is omdat het eigenlijk een Grieks woord is. En als je het vanuit het Grieks terugvertaalt in het Nederland, en betekent in het Nederlands gewoon in. Theou is de tweede naamval van Theos, betekent God. Jasme is een verbuiging van het werkwoord zijn. Dus in feite betekent dat Griekse woordje enthousiasme in de Heer zijn. Nou ja, dat vind ik wel een mooi woord. Want weet je, als je het enthousiasme echt uit jezelf moet halen, dan droogt het bij mij heel snel op. Want er zijn buitengewoon veel dingen op een dag die erg tegen kunnen vallen. Maar het besef, gelovig besef, dat je ook gedragen wordt. En dat er een bron buiten mij is die mij dat enthousiasme schenkt en dat ik die bron een naam mag geven, dat noem ik dus de Heer, God. Ja, dat maakt mij wel tot een gedreven mens die met dit soort dingen bezig is.